2 goals voor, 10 tegen. Het was weer een weekendje. De Witte Leeuwen brulden tegen Fortuna. Roda liep tegen de lampjes. En Venlo was baalrijk tegen Waalwijk. Gelukkig pakt onze gast met de sterrendragers nog een punt tegen de schapenkoppen. We gaan praten over keepers, trainers en een Limburgse clash later deze week in Tafelvoetbal. Welkom bij Tafelvoetbal, de verlenging van je voetbalweekend waarin we genoeg te zeggen hebben over de toekomst van de Limburgse trainers bij de diverse clubs. Althans, de trainers bij de Limburgse clubs. Daar gaan we zeker op terugkomen later deze uitzending. Maar eerst gaan we onze gast verwelkomen. Dat is niemand minder dan de keeper van MVV, Sam Westerveld. Fijn dat je er bent. En dat zeg ik ook natuurlijk tegen Reginald Tal en Maurice Graaf, onze huisanalisten. Ja, we dachten, we doen een aantal Sams verdubbelen. Dat is leuk een keer. Toch? Ja, huisanalisten. We hebben een huisdichter iedere week bij de opening. Ja. Maar ik zou wel nog wat oefenen. Ja, niet onder de indruk? Niet meer doen. Mag jij het volgende week doen? Tenminste, oh ja, dat gaat helemaal Deal. niet. Hè? Deal. Gaan we terugkomen. Ja, dat zou ik ook zeggen als ik jou was. Hij is er volgende week niet, maar dat ziet u dan wel weer. Meteen met de deur in huis vallen, Sam. Wat is leuker, Weide-Wormer of Maastricht? Zo, dat is een goede vraag. Ja. Is niet moeilijk. Nee, ja, ik zou toch zeggen Maastricht, denk ik. Ja. Ja, heel goed. Ja. Het is je overbuurman leuk als je dat zegt. Dus, ja, je kunt wel gaan nu. Ja. Goed geweest. Ja, en dan ben je nu al vriend van de show. We hebben meerdere vrienden van de show en die melden zich af en toe op de social media. Kijk maar eens even naar dit X-bericht van Marcel Klomp-Arends. Die kijkt iedere week vanuit Oostenrijk, hebben we begrepen. Die zei, ja, die Perez, die scheidsrechter bij Roda dit weekend, die wil maar één ding. En die wil door Maurice Graaf even onder vuur worden genomen. Wil je er wat over kwijt, over die scheidsrechter? Ik zeg nee tegen Sam. Al die scheidsrechters in de KKD die vinden zichzelf belangrijker in het algemeen dan een wedstrijd leiden. Ja. En dat geldt voor hem ook. Maar Roda JC moet gewoon de bek houden. Als je met 2-0 van Jong PSV hebt verloren, dan moet je niet naar de scheidsrechter kijken. Ja, komen we nog wel even op terug zo meteen. Ja. We kregen meer post, digitale post dan wel te verstaan. Huub Hermans, ook via X. Dat is een verknocht Fortuna-fan. En die zei, heren van Tafelvoetbal, en hij richtte zich met name tot jou, Reginald. Is jullie Michou al een keer opgevallen bij Fortuna, hoe goed hij speelt? Daar heb ik ook op gereageerd. Ik zeg tegen Huub, dat klopt inderdaad. En dat hebben we verzuimd te doen. Nu was het afgelopen weekend was het iets minder, maar dat klopt inderdaad. Klein van stuk, groot van daden. Hij is ook een tijdje geblesseerd geweest. Jawel, maar hij heeft ook wel een goede periode gehad. En wij focussen ons natuurlijk al snel op de absolute smaakmakers. Ja. Vaak Iataren, vaak Sierhuis. Halilovic niet meer. Maar Michou verdient zeker een pluimpje. Ja, we beloven beterschap wat dat betreft, hè, met z'n allen. Maar het is ook gezegd, je bent ook heel druk natuurlijk in het weekend. Hè? Ja, enorm druk. Ja, jij filmt voorbijgangers en dat soort dingen. Ja. Wie heb je gezien dit weekend? Ja, Nou ja, ik zag dat sloeg ook niet. Ik zat op de bank naar de FA Cup volgens mij te kijken. En hij keek me recht in mijn gezicht. Nou ja, toen ben ik naar boven gelopen. Zo snel ging die ook niet. Wie? En toen dacht ik, nou Dick. Ja, maar dit is toch geen bewijs dat het Dick Schoof is? Nou, het is echt Dick Schoof. En ik heb hem van achter gefilmd. Maar het grappige is, en ik heb jou gevraagd. Hè, jouw vriendin is nogal social media fanaat. Of zakendeskundig. Hoe kun je nou 217.000 views... Kijk, als ik 25 keer die bergen opren daar in de weddenschap met jou... kijken 800 mensen ernaar. En nu 217.000, volgens mij is het echt... Het heeft niks met mij te maken trouwens. Nee. Hè? Nee. Je is ook wel heel volmondig, nee. Nee, maar ja, dat is Denk het wel, de eerlijk logaritmes en dat is nog altijd een grijs gebied op dat social media. Ja, ik kan in ieder geval iedereen aanbevelen, als je je verveelt in het weekend, volg jou even op de socials. Dan komt er van alles voorbij, waar je op zit te wachten en waar je niet op zit te wachten. Maar dat terzijde. Misschien een tip voor jou, Sam, als je niks te doen hebt. We gaan het om even over voetbal hebben, is misschien verstandig. Hoe voel je je bij MVV na 3/4 seizoen? Ja, goed. Ik moet zeggen, de resultaten vallen natuurlijk tegen. Maar ja, ik ben wel het hele seizoen fit. En dat is voor mij, denk ik, toen ik dit seizoen erin kwam, was dat mijn grootste doel. Om gewoon weer fit te worden en na 2,5 jaar blessureleed gewoon weer wedstrijden te keepen. Ja. En toevallig zag ik laatst wat statistieken langskomen. En dan had je de spelers met de meeste minuten in de KKD. En dan stond ik met een aantal, volgens mij 5 andere spelers bovenaan. En dat is voor mij... was dat het belangrijkste dit seizoen. En uiteindelijk kom je bij een club en wil je natuurlijk presteren. Dus ja, dan is het frustrerend als dat even niet gaat. Maar
ja, ik geniet wel van elk moment. Ja. Waarschijnlijk heb je volgens de statistieken ook een heel hoog aantal reddingen. Ja, stond ik volgens mij ook bovenaan laatst. Dat is dan niettemin ook het aantal meeste tegendoelpunten. Maar dat Klopt. ligt in dit geval niet alleen aan de keeper. Of Nee. zeker niet aan de keeper. Dat heb je al vaker aangegeven, inderdaad. Ja. Ja, als je de meeste tegendoelpunten hebt van de KKD dan kun je, en de mensen scoort, dan ben je niet, dan sta je niet hoog op de ranglijst. Ja. Leer je als een keeper veel, misschien ook wel meer bij MVV dan dat je dat bij de belofte van AZ doet? Anders denk ik. Bij AZ was het natuurlijk veel voetballend wat je leerde. En dan was het... maar ja, jong AZ was natuurlijk ook, kreeg je ook wel veel te doen. Maar bij AZ, als je in het eerste komt, denk ik dat je als keeper meer te doen hebt aan je voeten dan keepend. Dus dat ligt misschien wat anders. Maar ja, je leert natuurlijk wel heel veel als je veel te doen krijgt. Blijft natuurlijk raar, die opvatting. Hoe bedoel je? Nee, ja, ik snap wat je zegt, maar een keeper moet ballen tegenhouden. En dan pas komt het voetballen. Ja, maar dat vind ik ook. En dat doe je over het algemeen heel goed. En jouw vader was natuurlijk ook een hele goede keeper, hè? International geweest, Sander Westerveld. Die hoorde ik van de week in TVO's zeggen van... zij moet het hele seizoen keepen. Hij moet wedstrijden, hij moet minuten maken. Want keepen is een ervaringsvak. Ja. Hoe meer je keept, hoe beter je wordt. En wat dat betreft ben je dit seizoen fantastisch op weg. Volgens mij grandioos begonnen. Een dipje gehad met die uitschieter dan tegen Jong Utrecht. Maar ja, daar word je een grote jong van. Ja. Keepers die worden beoordeeld hoe goed ze zijn op het moment dat ze een fout hebben gemaakt. Vind ik altijd. Sta je dan op en nou, de laatste weken weer prima gekiept. Dus ik denk dat MVV een van de... Als ze hem onder contract hadden gehad, zelf. Dat is een van de weinige spelers waar ze geld aan gingen verdienen. Kan er altijd. Gaan we het daar maar eens even Ja. over hebben. Maar dat opbouwen waar het over gaat. Hè. Peter van den Berg heeft wel eens gezegd van ja, fouten maken mag. Maar hoe lastig is het om die balans te vinden? Want ik kan me ook voorstellen dat je op een gegeven moment denkt van nou, een veilige keuze is ook wat waard af en toe. Ja, dat is het moeilijke aan keepers zijn, denk ik. Omdat ja, je wil voetballen en de keeper is uiteindelijk degene die eindkeuze maakt. En ik heb natuurlijk altijd de keuze en de trainer die kan dan willen dat ik opbouw. Maar als ik het gevoel heb dat ik het niet vertrouw, dan ben ik degene die de bal lang moet trappen. Maar goed, het is ook niet leuk om de hele wedstrijd lange ballen te trappen en alleen maar te gaan vechten. Kijk, je wil natuurlijk voetballen, alleen misschien moet je af en toe wel accepteren dat als je er niet onderuit komt, dat je gewoon zegt, we gaan gewoon lange ballen spelen. En ik denk dat we dat de laatste tijd meer doen, waardoor we nu ja, toch wat betere resultaten halen. Nou, ik zou die opmerking af en toe zou ik weglaten. Niet alleen bij MVV, hoor, maar bij Ja. 80% van alle clubs. Ja. Eens. Je hebt Sven Braken als spits. Je hebt laten we zeggen, een matig, daar hoef jij niks op te zeggen, maar een matig kwalitatief elftal. Als jij gewoon als achterste linie op de middenlijn gaat staan en jij geeft een goede lange bal en de spits kan het duel winnen of verliezen en je kunt de tweede bal winnen, dan sta je wel al 60 meter verder als dat je achter je bekjes onder druk zet, een of andere geforceerde bal en dan nog heel hard moet rennen om aan te sluiten. En daar, maar je ziet het in de Eredivisie, je ziet het ook in andere competities. Ik zou daar, en als je het zelf mag bepalen, ik bedoel, je bent nog heel jong. Keepers van die leeftijd speelden in onze tijd niet. Nou, wat was het, 2 of 23? 23. Ja, maar dat is super jong nog. Ja, dat is voor een keeper. Super jong, hè? Je kan nog 15 jaar mee. Ja. En wat ik in het begin zag, toen ik in de voorbereiding een paar trainingjes gezien, dan korte partijtjes, 4 tegen 4 enzovoort enzovoort. En dat komt wel, dat je voor mij, even wat ongevraagd advies, dat je voor mij wat dominanter mag zijn in je coaching. En dat betekent links-rechts, maar dat betekent ook een keer met wat stevige taal iemand neerzetten. Ik heb wel het gevoel dat dat meer en meer komt, want ik kijk wel eens een training. Een keeper moet ook heersen. Die moet ook intimideren en inspireren, maar daar moet je ook voor praten. En niet in één stuk wauwelen, maar Nee, op de momenten dat het nodig is, ook eens iemand goed te woord staan. Maar dat is voor mij een van de belangrijkste dingen. Ik weet dat het in de training misschien wat minder is, maar als je een keer een wedstrijd komt kijken, dan denk ik dat je vanaf de tribune mij kan horen schreeuwen. Ja. Ben jij Dat weer is- welkom? Als ik een kaart krijg van Tom Dame, dan kom ik wel weer een keer. Ja, het Nee, ging, maar dat is heel belangrijk inderdaad. Ja, Dat je, zeker. voor je achterste linie ook, dat er een Ja. keeper staat met uitstraling. Je hebt lengte, je hebt uitstraling. Maar ook verbaal op het goede moment de goede dingen zeggen. Zeker waar. ja, dit is ongevraagd advies, hè. Dat krijg je gratis bij. Gratis. Maar, ja, precies, gratis. Geen nog niet. factuurtje deze keer, hè? Nee, Maar het advies is bij jou nooit ver weg natuurlijk, hè, met je vader. Die Nederland zelf al gekiept heeft. Ja, het zal er vaak over gaan, denk ik. Hè. Klopt. Is dat nou een voordeel voor je? Is dat prettig? Ik bedoel niet alleen dat je vader profvoetballer is geweest, maar ook keeper is geweest. Dat is wel heel bijzonder namelijk. Ja, ik heb het wel altijd gezien als voorbeeld en ik heb vaak de vraag gekregen natuurlijk, vind ik het vervelend en dat soort dingen. Maar
ja, het is eenmaal zo en ik zou het echt niet anders willen. En ik heb altijd iemand die kan bellen en altijd iemand die me appt. En voor de wedstrijd, na de wedstrijd. En hij heeft het zelf allemaal meegemaakt en nog op veel hoger niveau. Ja. Ja. En als Dus, het minder was, laat hij je even met rust. Ja, hebben zeker gegeten. waar. Ja, klopt. Dat Nee, is ja, goed. hij is zeker niet Heel een... goed. Hij is niet heel dominant. Nee, dat hij, nee. Het is geen vader die langs de zijlijn loopt te schreeuwen. Of mooi. na de wedstrijd, als ik een blunder had gemaakt, dat ik bang moest zijn om de auto in te stappen. Ja. Wat sommige teamgenoten van me wel hebben gehad Ja. vroeger. Ja, Hij was juist altijd tegenovergesteld. Ja. Dat ik altijd dacht, je mag me wel een keertje aanpakken. Maar hij wist natuurlijk dat ik... hij kende mij goed en ik ben zelf al kritisch genoeg. Dus hij wou altijd eigenlijk een beetje zeggen van... het komt wel goed en Ja. het kan gebeuren. Dus nee, ik zou het niet anders willen eigenlijk. Lijken jullie qua stijl op elkaar eigenlijk? Heb je veel beelden bekeken van je vader? Ruben? Jawel, ja, maar dat is wel een tijdje geleden natuurlijk. Ja. Dus de camerabeelden zijn niet top. Maar ik heb wel eens gehoord dat we op elkaar lijken. Dat langzamer gaat, dat is gewoon, dat was toen. Hè? Ja, Dat ligt niet aan het camerabeeld. ja, nee, dat klopt. Nee, precies. Ja, jullie speelden tegen Dordrecht dit weekend. Puntje. Hoe tevreden waren jullie daarmee? Ja, als je kijkt naar dat Dordrecht bijna de derde periode heeft gewonnen, denk ik dat je tegen een sterk elftal kwam. En ik moet zeggen, ook op een moeilijk veld. Ja, dan denk ik dat 1-1, dat je daar wel blij mee mag zijn, denk ik. Ja, precies. Trouwens een hele goede voorzet van Tran. Ja. Ik noem hem wel eens gekscherend mini-Tran. Want die zijn ook heel kritisch op met name de backs bij MVV. Maar dat was wel een gouden voorzet. En goed ingetikt ook door Van Dessel. Ja, Van Dessel. Liep hem binnen inderdaad. Hele goede bal was dat inderdaad. Het ging de afloop ook even in gesprek met de trainer, met Peter van den Berg, over zijn toekomst. Blijft hij trainer van MVV? Dit antwoordde hij op die vraag. Uiteindelijk zou het hartstikke prima zijn voor mij ook om nog een jaar trainer te zijn. Alleen, ja, er zijn twee partijen die dat willen, of die dat moeten willen. Ja, dus wat dat betreft zien we dat wel. We zullen op korte termijn wel eens met elkaar gaan een bak koffie gaan drinken, zoals dat mooi heet. Ja, MVV heeft een eenzijdige optie voor 1 april. Dat is echt de datum, dus geen gat, dat is echt de datum om die optie te lichten. En dan kan het contract met een jaar verlengd worden. Wat zeg je dan? Moeten ze door met elkaar? Dat vind ik een lastige vraag. Ja. Ik vind Peter een goede gast. Lijkt me ook een goede trainer, een rustige. Maar of de MVV en Peter zo'n goede klik zijn, dat kan ik niet goed beoordelen. Dat eerste kunnen we wel vragen natuurlijk. Hè. Is hij ook bij de groep altijd zo rustig zoals hij bij interviews overkomt? Ja, eigenlijk wel. Het is een rustige trainer die, ja, een beetje wat je in de interviews ziet, denk ik, straalt hij ook uit naar de groep. Ja. Hij flipt niet uit in de rust af en toe. Nee, niet echt. Ja, hij kan wel eens een keer zijn stem verven, maar Ja. ik heb hem nog geen zak ballen of de tafel voorbij nee. zien gooien. Hij stelt iedere week de spelers op bij MVV. Wij stellen hier altijd de spelers op in Limburg zelf al. Als Zo. we naar die rubriek gaan. Ja, Mooi bruggetje. Ik hoef je op te stellen. Dat was geforceerd. Ik geef alleen maar voor. Ik vond hem wel lekker. Ja? Oké. Ja, dat is toch fijn zo'n compliment. Ga je Ja. toch recht ervan zitten inderdaad. Dit is het oude elftal, althans oud. Het is een week oud, maar goed, dat noemen wij al oud. Gaan we kijken wat we gaan doen. Reginald, zeg Niks, maar. ik doe niks. Niks. Nee, ik ben ermee gestopt. Dat is werkweigering. Hè? Dat En snap bijna met een soort recalcital. Ik kan het al. Ja, weet je, er staan nu zoveel goede spelers in en wij moeten iedere keer iemand wisselen. En vaak is dat geforceerd. Nou, we zijn ondertussen langzaam fan aan het worden van NEC, maar dat komt met name door Brian Linse en door Sami Ouaissa. En als ik iemand zou moeten nomineren, dan zou het een van die twee zijn. Nou ja, die staan er alle twee in. Dus Maurice. Ja, is wel grappig, want ik had dus ook in eerste instantie dit aangegeven wat jij nou Ja. zei. Hebben ze iets, doe toch maar een wissel. Dus, Ik heb de telefoon neergelegd. dus toen heb ik Fortuna nog gekeken. En toen dacht ik, ja, kan ik inderdaad een keeperswissel doen. Ja. Ja. En ik haal Koopmans eruit. Ja. En ik ben niet zoals jij, dus ik zet niet de tafelgast. Zo er jammer. dan in. Zo jammer, Sam. Daar is hij speciaal voor gekomen. Ja, nee, maar bij VVV staat Schoonderwald in het doet de doel. laatste En weken hij heel goed. doet het na de winterstop fantastisch. Voor de winterstop vond ik hem nog wisselvalliger. Ja. Maar hij doet het na de winterstop fantastisch. Dus ik vond dit een moment om hem ook even aan dat Limburgs elftal te laten ruiken. En Luc moet wat minder in de zon kijken als hij op hoge ballen uitkomt. Hij had er trouwens de RKC 0-3. Kon hij niks aan doen. Maar hij had één redding. Ja, dat klopt. Ja. Dat was waanzinnig hoe hij die bal uit de kruising tikte. Ja.
Ja, maar al zegt al week al een goede vorm, hè, Schoonderwald bij VVV. Ja, maar ik sluit me wel ook helemaal aan bij het verhaal van mijn collega. En ik moet er eigenlijk mee lachen dat we onafhankelijk van elkaar eigenlijk toch weer tot dezelfde maak me daar mening We hebben zorgen allebei een over. eigen mening, dat is Maar we goed, daar hè? toch wel Ja. zorgen over dat we dat regelmatig en steeds vaker hebben. Dus Ja. misschien moeten we een keer van plek wisselen. Nou ja, de keepers, even snel. Kijk, keepers zijn is natuurlijk een klote beroep. Want als je een fout maakt, ja, je staat op de lijn en achter je is dat doel. Dus als je een fout maakt, ligt hij erin. En we hebben AZ gezien, we hebben Go Ahead gezien. We hebben Fortuna gezien, die Ja. Koopmans. Sam was ook heel even aan het pimpampetten. Maar ja, in de regel goede keepers. Maar als je een fout maakt, ja, dan sta je daar helemaal alleen voor. En dan ligt dat balletje gewoon in het net. En, Ja, hoe moet die Koopman zich nu dan voelen? nou, ik vond zijn reactie een beetje raar. Dat hij was even aan het gesticuleren. En naderhand zei hij inderdaad, ja, ik had er niet moeten komen. En ik keek vol in de zon. Maar ja, dat hebben de spelers natuurlijk ook wel een beetje last van. Isam Almaach zei toen, die ene keer dat hij hier was, dan moet je de zon vangen, zei hij, als je de bal niet ziet. Ja, ik denk, dat klopt inderdaad. Klopt dat? Ja. Hij heeft vaker de zon gevangen dan de bal, dat weet ik wel. En hij is moslim, dus hij was niet dronken toen hij dat zei. Nee, prima. Ja, we gaan door. Want Fortuna verloor van Telstar 1-4. Daar is niet heel veel over te zeggen over die wedstrijd. Althans, dat gaan we vast een andere keer doen. Maar het ging na de wedstrijd opeens over Danny Buijs. Hij had het over de kwaliteit van zijn elftal. En toen ging het in een bijzin opeens over volgend jaar. Al 3 jaar dat ik bij deze club zit, zeg ik dat. Dat ga ik volgend jaar ook nog steeds zeggen. Je moet weten wie we zijn. We doen het rete knap dat je continu wegblijft bij die onderste paar ploegen. Maar al 3 jaar lang, als wij de stap denken te kunnen maken naar het linkerrijtje, of dat de verwachtingen gaan toenemen dat wij ons al even gaan meten met clubs als Herenveen, Sparta, Utrecht. Kom op jongens. Ja, volgend jaar zegt hij opeens. Hij heeft een doorlopend contract, dus het is van de ene kant niet verrassend. Maar het leek er toch op dat hij ging vertrekken. Het is geen verspreking, want hij maakt extra dat uitstapje. Ja, en daarna nog een keer in de mix. Maar, Dus, ja. Het zou voor Fortuna fantastisch zijn. Ja, dat, dat meen ik sowieso. dat meen ik serieus. Maar ik kan het me niet voorstellen. Hij staat zo in de belangstelling. Kijk, en bij Fortuna vertrekken de beste spelers aan het einde van het seizoen. Dus alles waar hij het over heeft, kan hij weer opnieuw gaan beginnen het komend seizoen. Maurice, ik zei dat trouwens. Ik ben wat drukker op X op dit moment. Dus ik schreef, ik maak me uit dat stukje werd Je hebt echt herhaald. tijd over, hè? Nee, dat stukje werd herhaald dat ik zei, ik maak me zorgen over Fortuna volgend jaar. Toen schreef er een jongen terug. Ik zou me maar eens meer zorgen maken voor dat 26e tussenjaar bij MVV. Maar dat terzijde. Ja. Maurice, zouden wij als tafelvoetbal ook geen rol erin gespeeld hebben? Want hij komt hier natuurlijk heel graag. Hij is 4, Ja. 5 keer hier geweest. Ja. Pakt ook gratis tips mee. Stuurt jongens al hierheen. Stuurt jongens hier naartoe. Ja. En misschien komt hij nog wel een keer dit seizoen. Gaan we Nou, zien. hij is welkom. Het zou wel heel goed zijn inderdaad wat jij zegt, dat hij nog een jaartje Fortuna zou doen. Ja, hij, Zou een boel hoop geven weer Ja. aan supporters. ja, ik zie de twinkeling in jullie ogen. Vind Ja. je om te zien. Ja. Ja. Misschien blijft Kevin van Dessel ook wel bij Roda. Misschien ook niet. Vorige week eerste gesprek tussen hem en de clubleiding over komend seizoen. Dit zei Van Dessel na de wedstrijd van afgelopen weekend daarover. Het gaat de goede kant op. Want het is geen geheim dat jij graag wil blijven, toch? Ja, dat is duidelijk. Dus wanneer kunnen we weer terug verwachten? Enig idee? Dat moet je aan de andere kant vragen, denk ik. Ja, en tegelijkertijd benoemde hij daarna de eigen belangetjes binnen zijn ploeg als een van de verwijten waarom het tegen Jong PSV niet liep. Ja, vooral op energie was een van zijn woorden. 2, dat ze als individuen waren bezig, maar niet als team. Ja, weet je nog dat we de vorige week daar ook over hadden? Het zou goed zijn als Van Dessel blijft. Dat ziet er ook naar uit. En dus gaf ik ook nog aan. De laatste weken daarvoor, of een paar weken daarvoor, hij is gevoelig als hij een nederlaag heeft gehad. En zeker als er dan dit soort dingen ontbreken, energie bijvoorbeeld. Dan zie je hem ook gelijk daarop reageren. Ik hoop... Hij reageert nog als voetballer dan. Precies. Ja. Maar dat beïnvloedt ook dan dat gevoel op dat moment en misschien ook wel zijn keuze. En daar zou hij een beetje verder van af moeten kunnen Klopt, staan. maar toch vind ik het aan de ene kant ook mooi. Ja, dat is menselijk. Ja. Ja, inderdaad. En Roda staat er op zich goed voor natuurlijk. Hè. Sportief kun je er weinig van zeggen, los van dat het dit weekend niet denderend was. Toch? Ja, ik zou wel eens willen weten, en dat geldt voor alle Limburgse clubs, hoeveel punten er aan die jongploegen al verkwanseld zijn. Want ik kan daar heel slecht tegen. Ik heb zoiets, als je tegen zo'n ploeg, hebben we vaker gezegd, hou die ruimtes klein, vlieg er bovenop. En tuurlijk zijn ze technisch beter, tikken ze je weg als ze de ruimte krijgen. Nou, zorg dat ze de ruimte niet krijgen en gebruik je fysieke kracht die je meer hebt. Wat vond je van het verhaal van Beert? Hè?
Dat Ja. je zei dat het arrogante jongetjes waren. Ja, dan denk ik, je hebt met 2-0 verloren, jongen. Niet met 3-0 gewonnen. Dat precies. moet je nou niet vertellen. Dat was een beetje de consensus. Ja. Fijn hè, zoveel wijd bij zo'n belofte. Ja, ik zie jou lachen, dat heb je natuurlijk ook meegemaakt. Ja. Er is wel een voorlopig play-off schema, want in die tijd van het jaar komen we. Dat ziet er dan zo uit met Roda virtueel tegen Dordrecht. Serieus, ga je dat nou al? Ja, hey, de KKD maakt dat nu op dit moment. Dus daar gaan we nog later een keer op terugkomen. VVV niet in dit schema. Misschien wel de kans verspeeld. Daarover later meer. Eerst gaan we naar de amateurs. De amateurs. Zo, daar komt het weer. Waar zouden we beginnen? Het is Groene Ster Regenald. Die oefende tegen Fortuna onder 21 en wonnen met 4-1. Voor grote afstand dit doelpunt. De mooiste van de avond, Thiago Vonke, 4-1. En de keeper in de touwen, zoals we hier zien. Ja, aan de lampen. Dan Veilen tegen RKVB, minuut 96, 0-3. En hij is er blij mee, Melvin Cortis. Dan Eva Stadhouders, de vriendinnen van de show van MVV onder 17. Heel beheerst doet ze dit doelpunt. Dan gaan we meteen door naar SCG op bezoek bij SVME. Let op de variant, er zijn een aantal mensen bij betrokken. En uiteindelijk valt die bal binnen. En de doelpuntenmaker is Ricardo van den Hoven. Maar verwar hem niet met Cristiano Ronaldo als je de celebration ziet. Kan allemaal natuurlijk. Dan nog 2 doelpunten van Sporting Heerlen onder 15. Doen het goed in de 5e divisie. David Siffeert in de uitwedstrijd tegen Scharren scoort hij. En dan hebben we nog een doelpunt. Deze is de mooiste van allemaal. Let op, eerst het Sammy Owaisa in het Soer. Ja, Het lijkt er wel op, qua uiterlijk, qua actie en qua afronden. Zeker. Hatzee. Lekker, dat is de mooiste. Maar over 2 weken spelen ze tegen Venlose Boys, dan is het afgelopen. Ander verhaal. Ja. Ja. Ayoub Woubri scoorde deze. Maak je tussendoor. Ik zie daar heel veel kunstgras. Maakt het voor jou als keeper nog verschil? Kunstgras of normaal gras? Ja, zeker. Ja, dat is ook met hoe de bal stuitert natuurlijk. Vind je het moeilijker? Ja, nee. Het ligt eraan of het gesproeid is of niet ook. Ja. Als het droog is, dan is het nog moeilijker. Als het glad is, dan weet je dat die ballen doorschieten. Dan is het makkelijk. Maar om te duiken maakt het geen verschil. Jawel, ja. Overal schaafwonden de hele tijd. Ja. Ja. Het wordt wel beter, maar dat is er altijd niet op natuurlijk. Dus eigenlijk is het gewoon verschrikkelijk. Ja, vind ik wel. Dat is de korte Ja, dat is samenvatting. mijn samenvatting ook altijd. En ook al heb je kunstgrasveld, mag je nog altijd beelden insturen naar tafelvoetbal@1.nl voor de amateurs. En samenwerken met Monomovies brengen we ze op de buis. Sam, ben je klaar voor een versnelde ronde? Even een paar korte vragen met korte antwoorden. Heb jij misschien een hele gekke hobby waar de mensen niet zo af weten? Wat doe je graag in je vrije tijd? Zo. Breien? Nee, niet veel. Sudokus denk ik, zou mijn vriendin zeggen. Sudokus. Ja, dat Goed is voor je hersenen. Ja. Ja, zeker. Ja. Wat is leuker, Mario Kart of de Formule 1? Formule 1. Ja, het lijkt wel op elkaar, toch? Max Verstappen was gisteren wel leuk, die inhaalrace, toch? Ja. Ja, hij was zelf niet zeer enthousiast. Nee, ja, over die auto niet, nee. Nee. Roel Kalmans naar de WK met Curaçao. Ja. Nou ja, ik feliciteer hem daarmee. Goed voor zijn kleur. Hè? Factor 50 meenemen. Zij ook een keer gekscherend tegen Roel. Wat doe je eigenlijk bij Van Marwijk? Snel de ronde, collega. Hey, de handdoekjes klaarleggen bij het zwembad. Komt hij wel goed tegen. Ik wens hem heel veel succes. Mooi. Namens de hele tafelvoetbalploeg natuurlijk. Ja. Wie is jouw favoriete keeper? Wie is je voorbeeld? Mijn vader. Nou, Wow. dat vind ik Kijk. mooi. Makkelijk Dat antwoord. is wel mooi, ja. Het sprookje van Grimm is over bij Ajax. Het sprookje van Grim, ja. Ja, was te verwachten alleen. Derde trainer. Of zullen we weer wat mee opschieten? Dat is weer Heracles afwachten. 4, Ajax 3. Ja. Begin lekker te lopen. Ja. En dan moet Van Persie nog bij Feyenoord maar zien natuurlijk. Hè? Ja. Ja. Nog even een rondje. Dit weekend MVV, VVV. Wie is de favoriet? MBV thuis, MBV. Ja? Gek Ja. genoeg. Ja, wat zou de Vind keeper ik mooi. Ja, vind ik mooi. Ja. Ben ik het uiteraard niet mee eens. Ja, laat dat duidelijk zijn. Nee. Vaak uittrappen, Sam. Stuur ze weg. Ga ik Laat doen. ze knokken. Ga ik doen. Ja, dat is een van de wedstrijden van dit VVV weekend. heeft Blankaart terug en Van Zijl terug. Dat is belangrijk. Dus Oké. MVV kan de borst nat maken. We kunnen even het programma erbij pakken. MVV, VVV dus dit weekend op de vrijdag. Net als Cambuur Roda, een zware uitwedstrijd. En gaat Fortuna dan op bezoek bij Volendam zaterdag alsnog een nieuwjaar Eredivisie veiligstellen. Belangrijk. Dat hoor je allemaal via L1 Radio en MVV, VVV ook via een liveblog. Er is nog iemand ontslagen trouwens, hè? Ja, wie? Bij Zulte Waregem. Sven van den Broek? Sven van den Broek, die Mark Luipers eruit had gewerkt, zeg maar. Ja. Toen hij om zijn zieke vrouw moest gaan bekommeren, een paar dagen. Bosje bloemen? Niet Dus uit. Nee. wat En dat Ed- betreft, En Edwin boontje komt om zijn Hermans. loontje, toch? Edwin Hermans ondersteunt nu de trainer, de eerste trainer van de onder 19. Aangezien Heracles Vincent Heilmans heeft aangetrokken. Ja. Dus Edwin is ook onder de pan de komende 4 maanden. Vind ik wel leuk. Ik wil nog één vind ding, ik ook mooi. ik wil nog één ding weten. Sam, waar speel jij komend jaar? Want je contract bij AZ loopt ook af. Zit nog een optie in eventueel? Dat is allemaal nog niet duidelijk op dit moment. Waar hoop je op? Wat zou je willen? Wat is Ja. belangrijk voor jou?
Ja, ik hoop een mooie stap te kunnen maken. Alleen ik heb nog echt geen idee waar het is. Dus dan hoop je dat AZ de optie niet ligt. En Ja, dat dan je mag dan ik zelf kan gratis weg. kiezen. Ja. Dat zou voor mij Dat het zou beste leuk zijn, ja. Dan hoop ik dat ze kijken. Komt er in orde. Allemaal in orde hier. Heel Pabo benieuwd. om naar FC Twente als opvolger van Oenerstal alvast. Ja, Ja. dus, Super tof dat wie je er was. weet, hè? Ja, wie weet. Ik zie dat zeker mogelijk, maar misschien, of volgend seizoen misschien net iets te vroeg Misschien is. moet Heracles ook een nieuwe keeper volgend jaar. Want dan, Misschien moeten wij gaan afronden, Reginald. Dit was Nou, Staven blijf je Voetbal. in de eerste Dankjewel divisie, hè, Maurice, dankjewel KKD. Reginald. Wij gewoon doorgaan. En dankjewel Sam. Dit was Staven Voetbal. Tot volgende week. kort.